De decembermaand is aangebroken, dus de hoogste tijd voor kerstmarkten. Zo ook bij Vriendzaam, waar er zaterdag direct een open dag van werd gemaakt. Vandaag hebben we iets meer uitgepakt omdat we afgelopen jaar ook de naamsverandering hebben gedaan. En we hebben wat groei gemaakt in ons bedrijf, waardoor we er ook een open dag van hebben gemaakt. Ook voordat de familie allemaal komt. Dus ja, daar zijn we vandaag. We hebben kerstmarkt en open dag tegelijk eigenlijk. Vanochtend was een heel drukke opkomst, nu is het middag dus. En er zijn nog steeds wel wat mensen. We hebben chocolademelk, erwtensoep, wafels, kerststukjes, kerstbomen. Allemaal dingen van onze deelnemers zelf gemaakt. Als dagbesteding en dat proberen we hier te verkopen. En met de opbrengst doen we weer andere leuke dingen zeg maar, voor onze deelnemers. Iedereen krijgt een kerstpakket bijvoorbeeld. Maar we hebben ons jaarlijkse barbecue, dus we hebben een groot barbecuefeest. We hebben uitstapjes naar pretpark. We doen van allerlei leuke dingen. In de zomer gaan we met z'n allen zwemmen. Dus eigenlijk hebben we daar gewoon een algemene pot voor. Ja, waar we gewoon leuk wat terug gaan naar de mensen, zeg maar. In 4 jaar tijd is er het een en ander veranderd bij de zorgboerderij. September 2021 heb ik het overgenomen van Hans Vollenberg. En toen was het ook zorgboerderij Boer Hans. En eigenlijk vanwege de groei van het bedrijf en ook eigenlijk het pensioen. Hans is met pensioen. En toen heeft hij eigenlijk ook gevraagd van, hey, misschien is het ook tijd voor een andere naam. Want het was ook gekoppeld aan Hans. En ja, toen hebben wij Vriendzaam ja, bedacht. We hebben in Wansum een locatie en in Venray op de Weverstraat een locatie, in Veltum. En we hebben dan onze hoofdlocatie, dat is de zorgboerderij. Dus we hebben 3 locaties. We zijn daarin gegroeid en we hebben ook heel veel deelnemers en ook veel begeleiding. En we moeten ze halen thuis en brengen. En we doen allemaal klusjes voor de gemeente Venray, voor Venray Bloeit, voor Wonen Limburg, het eigen terreinonderhoud. Dus we doen van alles. Dat is wel nodig, denk ik dan, of niet, voor tegenwoordige maatschappij? Ja, je merkt in ieder geval ja, dat het in de maatschappij heel belangrijk is dat mensen hebben ritme en structuur. Hè. Staan op, hebben een zinvolle dag, horen ergens bij en ja, dat doet goed. Daarnaast hebben we ook onze tak van jeugdzorg en je merkt gewoon ook dat steeds meer kinderen het ook zwaar hebben in het onderwijs. Dat er best wel een maatschappelijke druk ligt die veel van hen verwacht. En ja, dan zijn wij zeg maar eigenlijk dagbesteding of opvanglocaties voor dat soort jongeren. Zeg maar. We hebben dan aan de Weverstraat en in Wansum hebben we ook een stukje wonen voor jongeren. Dat is heel erg fijn, daar krijg je ook heel veel waardering voor van de ouders en van iedereen zeg maar. Als droom hebben we nog de grond die hier omheen ligt, die we aan het ontwikkelen zijn, hopelijk voor onze mensen. Je merkt toch dat heel veel ook van onze deelnemers op zoek zijn naar een woning, een fijne plek willen of juist hier graag willen blijven binnen Venray, niet uit Venray willen. Aantal deelnemers wonen wel in de wijk bijvoorbeeld hè, en voelen zich daar niet helemaal fijn en zeggen van oh, als ik hier zou kunnen wonen dan komt er ook weer plek in de wijk vrij voor onze starters, want daar ligt eigenlijk het probleem. Dus onze droom is wel dat dat hier gaat lukken en daar zijn we mee bezig met de gemeente. En het staat er op dit moment goed voor, maar er is nog wel nog wat werk aan de winkel. Willen we dat kunnen realiseren.